Sandajas Jood, ook maar tennis. Ja, dat hoeft niet. Sandajas Jood is natuurlijk ideaal om het Holland te promoten. En wat gebeurt er? Wij hebben welzijnsactiviteiten en wij hebben restauratieve voorzieningen. En wat gaat die restaurant? Nou, dat houdt in dat mensen hier tussen de middag eten kunnen. Een warme maaltijd, 3 gangen, ja. En ten jongen worden er nog 400 maaltijden citroenbracht in Drachten. Dat is een tafeltje dekje. Je kan hier wezen nou eten, toonsje. Op Snijm hebben we nog zo'n kwartiertje, heb ik een programma. En dat doen we deels samen met het museum. Ik woon in Michel, maar je hebt de dragen. Oké, en kom je hier heel vaak? Ja, ik kom hier geregeld van de Nee?